Heb je wat geleerd vandaag? Ja, Wat dan? dat koolmeesjes een stropdas hebben. Aha. En weet je ook wat voor geluid die maakt? Volgens mij deze. Hihu, hihu, als een fietspomp. Ja. Dat ga je niet meer vergeten, hè? Nee. We gaan vandaag naar de Ichtenschool in Amsterdam Nieuw-West. Hier hebben ze namelijk vandaag een buitenles. En niet zomaar een buitenles, de eerste Expeditie 10 les. Dit is de eerste Expeditie 10 les, ja. Maar we geven wel allerlei natuurlessen op basisscholen in Amsterdam. Ja, het is een heel populair, hè? Echt al honderden lessen geven jullie per jaar. Jazeker, ja. Er worden veel lessen aangevraagd door de hele stad. En het leuke is dat we in 1,5 uur gaan we met de groep en de leerkracht naar buiten. Naar een parkje of plantsoentje in de buurt. En daar gaan ze dan vogels kijken of een herfstles doen of beestjes zoeken. En dan zijn we weer terug in de klas. We gaan onze expeditie 10 ogen aanzetten. 10 ogen. We gaan goed scherp kijken. Kijken naar de kleur. Naar de vorm van iets. Nou, als het om een vogel gaat, naar hoe hoog zijn die poten? Hoe lang is die staart? Ik heb een koolmees gevonden, een regenworm, een meel, een zwaluw, merel, een halsbandparkiet en dat was het eigenlijk. Het lijkt dat deze haar moeder is. Oh ja, dat zou kunnen dat ze allemaal familie zijn. Ik herken wel vaak dingen, want in de klas, het is ook wel oké, dan leer ik ook rekenen bijvoorbeeld. Eigenlijk vind ik het leuk om in de natuur dan in de klas te zitten. Als er zon is, gaan ze uit, maar wanneer het donker is, gaan ze weer zo. Heel goed. Ja, als het donker en nat is, dan vouwen ze zichzelf een beetje naar binnen, hè? Ja. Nou, voor scholen in Amsterdam zijn deze lessen gratis. We boffen ontzettend daarmee hier in Amsterdam. En de scholen ook. En de kinderen natuurlijk ook, ja.